Horeca-ondernemer wanhopig over verlenging van lockdown. Het is maandag 11 januari. Dit is Zeeland Nu. Ook docenten uitgeput door online onderwijs. Minder patiënten in Zeeuwse ziekenhuizen. En overstap in onzekere tijden. Goedenavond. De horeca moet of weer open of fatsoenlijk gecompenseerd worden. Dat vindt horeca-ondernemer Fred Kramer uit Zierikzee. Nog voor de uitgelekte verlenging van de lockdown plaatste hij al een bericht op Facebook met een grote middelvinger naar het kabinet. Het is gewoon vervelend als iemand anders over je centjes beslist. Dat doe ik gewoon zeer. Massale horeca open, massaal zonder mondkapje, massaal dit, massaal dat. Ja, weet je, het was gewoon een statement maken naar Rutte. Ik kwam deze meldingen tegen op Facebook. Ik dacht, die zal ik eens even kopiëren en plakken. Om de knuppel even in het hondenhoek te gooien en kijken wat er zou gebeuren. En als dan de wereldregio het blind overneemt en plaatst op de voorpagina, dan krijg je wel reacties. Dan heb je een weekendje wat te doen. Echt opengaan was dan ook nooit zijn bedoeling. Misschien een half uurtje om een statement te maken, maar dan niet voor klanten, maar gewoon open, de deur open, het muziek aan en een half uurtje open om in ieder geval tamtam te maken dat dit niet kan. Hij nam aan het begin van de coronacrisis met zijn vrouw en zoon hotelrestaurant Hector in Zierikzee over. Waar het Kramer vooral om draait is het beleid achter de maatregelen. Compensatie voor de getroffen sectoren is er wel, maar die is volgens hem niet voldoende. Ja, als je gewoon in loondienst bent, is er niks aan de hand. Moet je wel thuis blijven en zijn de winkels niet open, maar je krijgt gewoon elke maand je centjes. Maar elke ondernemer, die niet, er komt helemaal niks binnen. Je krijgt geen 100% compensatie? Nee, ik denk nog niet de helft. Dus ja, als je dan 20.000, 30.000 euro in de maand vaste last hebt, dan ga je wel hard achteruit. Koninklijke Horeca Nederland roept haar leden op zich aan de regels te houden. De horeca wil gelijkgesteld worden aan de detailhandel. Als de niet-essentiële winkels open mogen, dan wil de horeca dat ook. Maar niet enkel de horeca heeft het zwaar. Ook binnen het onderwijs begint de coronacrisis zijn tol te eisen. Goedemorgen allemaal jongens en meisjes. We gaan starten voor vandaag. Je hebt online les en je hebt ook nog een aantal kinderen in de klas. Dus soms sta je een beetje in een spagaat om iedereen te helpen. Online lesgeven, maar ook voor de klas staan. Het vraagt veel van de leraren van de Wilgenhof in Middelburg. En dan zijn er deze keer ook nog veel meer kinderen die naar de noodopvang komen. Ik denk dat de ouders het lastiger vinden om de kinderen goed te begeleiden. Ze hebben al ervaring, dus ze weten wat er kan gebeuren. En wij staan ook meer open om hen hier op school op te vangen. We hadden in de eerste lockdown ongeveer tussen de 5 en 10% van de kinderen die werden opgevangen. En we zien dat op de meeste scholen het nu echt tussen de 10 en 20% al is. Echt een flinke toename. En daar kregen we wel dat we tegen de randen van onze mogelijkheden aanlopen. En dat we over de grenzen heen komen, vooral in de bemensing. 1 centimeter is in het echt 2 meter. Deze manier van onderwijs is zwaar voor leerlingen en leraren. De leraren kunnen er ook niet wachten tot iedereen weer fysiek aanwezig kan zijn. Het is echt beter voor kinderen als ze in de klas zitten. Je kan kleine dingetjes opmerken, je kan naar hen toe lopen als je ziet dat de aandacht verslapt. Het onderwijs blijft positief. En ook in Zierikzee laten ze de moed nog niet zakken. We gaan wel gewoon door. Kan het het einde betekenen van jullie droom? Nee. Nee, dat zal Rutte toch niet beslissen, zeker? Nee, nooit niet. In de Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam liggen nu in totaal 22 coronapatiënten. En dat zijn er 5 minder dan vorige week. In de ziekenhuizen in Terneuzen liggen op dit moment alleen maar Zeeuwse patiënten. In het ziekenhuis in Goes liggen behalve Zeeuwen ook nog enkele patiënten uit Zuid-Holland. Maar die zijn niet meegerekend. Het totale aantal Zeeuwen dat met corona in het ziekenhuis ligt is vermoedelijk toch hoger dan 22. Want veel inwoners van Rijmerswaal en Tolen gaan naar ziekenhuis Bravis in West-Brabant. Maar Bravis wil geen informatie geven over het aantal Zeeuwen dat daar verpleegd wordt. Het suikergehalte in de suikerbieten is in 25 jaar niet zo laag geweest als dit jaar. Dat komt vooral door de droogte van het voorjaar en door het natte najaar. Beste opbrengst heb je altijd als een gewas zonder stoornissen, zonder droogte of zonder te veel nattigheid kan doorgroeien. En dan kom je tot de optimale opbrengsten. En dat is dit jaar niet het geval geweest. Het percentage suiker in de bieten is veel te laag en dat heeft financiële gevolgen. De gemiddelde suikerbiet wordt normaal gezien altijd afgerekend op 17% suiker. Het suikergehalte zal
om en dan bij de 16,2% eindigen. Terwijl we uitbetaald worden op 17%, dus dat wordt een negatief rekensommetje. Buitengewone opsporingsambtenaren lopen in meerdere gemeentes voortaan met een bodycam op hun uniform. Daarmee kunnen ze in geval van nood opnames maken van een onveilige situatie. Wanneer wij bijvoorbeeld uitgescholden gaan worden of het dreigt zeg maar, agressief te worden, dan drukken we op de knop en dan gaat de opname lopen. En dat is ter ondersteuning, ja, ter bewijs, maar ook in de hoop natuurlijk dat het deescalerend gaat werken. De BOA is uiteindelijk degene die besluit de camera aan te zetten, ook al zou iemand daar bezwaar tegen maken. Wij maken zelf zeg maar, de overweging of het nodig is. En als wij inschatten van dit kan uit de hand lopen, dan schakelen we in of de persoon het er nu mee eens is of niet. We kondigen het wel aan dat we het gaan doen. De opnames worden 28 dagen bewaard en daarna gewist. Het hoofdtoernooi van de Australian Open is voor Leslie Patinama Kerkhoven uit Zierikzee een stapje dichterbij. Ze versloeg in de eerste ronde van het kwalificatietoernooi de Japanse Kurumi Nara in 2 sets. De volgende tegenstander wordt Lesia Tjurenko uit Oekraïne. Kerkhoven moet in de kwalificaties 3 rondes overleven. Ze plaatsen zich nog nooit voor het hoofdtoernooi. Het kwalificatietoernooi van de Australian Open is dit jaar niet in Australië, maar in Dubai, waar coronamaatregelen een stuk minder streng zijn. De Pristine, het nieuwe restaurant van Sergio Herman in Antwerpen, heeft een Michelinster gekregen. Sergio Herman, hier op archiefbeeld, opende het restaurant pas kort geleden. In de Michelin-gids voor België en Luxemburg, die vandaag is uitgekomen, staan meer sterrenrestaurants met een Zeeuws tintje. Zo behoudt restaurant Jane van Sergio met Nick Bril uit Terneuzen als chefkok zijn 2 sterren. En ook restaurant Het Gebaar van chefkok Roger van Damme uit Sluis behoudt ook zijn ster. Je vaste baan opzeggen en fulltime aan de slag in de horeca. Een bijzondere overstap in deze onzekere tijden, zeker in de horeca. Nicky Ruisenaars uit Renesse heeft het toch gedaan. Ze doet nu de administratie voor de restaurants van haar vriend en werkt als foodfotograaf, haar grote passie. Nou, eigenlijk is het al heel jong begonnen. Ik had een paard vroeger en daar ben ik eigenlijk mee gaan fotograferen. Maar pas toen ik echt samenkwam met mijn vriend, die op dat moment 1 horecazaak had, ben ik de foto's gaan maken voor de social media. Nou had je een vaste baan, 32 uur in de week, administratief. Die heb je opgezegd in deze coronatijd. Ja, dat is best heel spannend. En ja, dat is gek geweest om dat in deze periode te doen. Maar je moet wel je passie achterna zitten. Want uiteindelijk word je gelukkig van hetgene wat je het liefst doet. En voor mij is dat echt mijn fotografie. Je hebt nu de kaart voor je van het restaurant waar we aan het filmen zijn. Is dicht. Het is coronatijd. Maar dat is een manier waarop jij je voorbereidt, hè? Ja, klopt. Ik kijk eigenlijk van tevoren naar de kaart. Bij de meeste restaurants kom ik 1 keer per kwartaal. Dus meestal hebben de restaurants dan in die periode ook een kaartwissel. Ik kijk naar drankjes die van dit seizoen eigenlijk er zijn. Dus bepaalde winterse cocktails zet ik erop. Of bluewijn bijvoorbeeld. En dat lijstje geef ik dan meestal door naar de keuken. Zodat zij dat alvast kunnen maken. En dan kan ik ze daarna mooi op de foto gaan zetten. Dus op die manier ga ik eigenlijk te werk. Het gaat niet alleen maar om plaatjes van de maaltijden, maar ook om de sfeer, om alles. Ja, het gaat inderdaad echt om de sfeer. Dus dat is niet alleen het eten, want je gaat kijken voordat je ergens naartoe gaat om te eten. Ziet dat er mooi uit? Zijn de tafels mooi ingedekt? Want dat eet toch echt een stuk lekkerder. En dat zie je meestal op Instagram voorbij komen, want daar maak ik de meeste foto's ook voor. En dan als jij denkt, joh, die tafel ziet er geweldig uit en dat restaurant ziet er super tof uit. Ja, dan klik je daarop en dan wil je er natuurlijk naartoe. En dat is eigenlijk het doel wat ik probeer te halen door middel van mijn foto's. Het is mijn passie nog steeds. Dus ja, een beetje risico moet je ook nemen in deze periode. En nu is dat inderdaad heel naar. Maar toen de horeca weer open ging in juni, toen trok het toch allemaal weer aan. Dat had ik ook niet verwacht. Dus ik heb er eigenlijk het volle vertrouwen in dat zodra het straks hopelijk weer open mag, dat het dan gewoon weer gaat aantrekken.
Het was vandaag een droge dag, al was de zon niet op veel plaatsen te zien. En met 6 à 7 graden was het eigenlijk niet eens zo koud voor de tijd van het jaar. Morgen dan is het weer gedaan met de pret. Veel regen, al wordt het wel iets warmer. En de dagen daarna die zijn toch een beetje wisselend. En een uitgebreide weerbericht krijgt u straks. Maar eerst zometeen Regionet met reportages van de andere regionale omroepen in ons land. En ook ziet u vanavond Trots op Zeeland nog voorbij komen. Nog een fijne maandagavond en graag tot morgen.